mag wel bij de meisjes spullen, daar bij Janine. Wat heb jij, Chantal? Voor hier, hè? Ja, die mogen hier. Nee, dat zijn schaatsen. Ja. Nou, we besteden nu ongeveer oorlieën dat we echt draaien. En het idee is eigenlijk ontstaan uit verschillende ideeën van mensen samen. Dat hebben we wat bijnwelijn. Ja, een deel van de initiatiefnemers die zitten ik in de jeugdzorg en in de pleegzorg of van gezinswoers. En die we gaan dan echt ervaren in de praktijk wat voor effect jermoeder kan hebben op het leven van een band. En dat ik echt op de ontwikkeling wel een negatief effect had. En op deze manier kunnen we mensen echt weer verder helpen. Mensen, jou is Beaterskot, dat ben soms winkels, maar meestal particulieren die dat aan ons jouwen. En wie zie je dat al hier op onze locatie, zie je dat uit. We zorgen als het goed is, we repareren het als het nodig is, we maken het skin. Als dat al je kleren is, dan wordt dat eigenlijk gesplitst. Een deel gaat naar de webwinkel. Dan gaan we 1 keer in 2 weken de in de winkel voort. Dan gaan we naar een week in Drachten. En daar bieden we het spul om. Dit is... die is voor het zitjaar. Nou, dat is lief. Oh, wil je niet eentje doen? Nee. Wat zit er al in de tas? Dat is ook nog wat, hè? Het is een auto, hè? Die gaat veranderen in een? Weet je niet. In een robot. En wat vind je van dit initiatief? Ja, superleuk natuurlijk. Echt fantastisch. Dit is voor ons ook weer een kans dat we de kinderen ook eens een keertje iets extra's kunnen geven. Het is gewoon super. Ik hou mijn boek. Mama, kijk papa. Wauw, Dora. Ik vind het hartstikke leuk. Ik ben blij met dit initiatief. Dat wij de kinderen cadeautjes kunnen aanbieden. De kinderen die kunnen hier dan speelgoed uitzoeken. En ze krijgen dan 12 stempels per jaar. En die 12 stempels mogen ze dan opmaken. Voor nu hebben we onze handen redelijk vol om het vasthouden waar we nu mee bezig zijn. En als het wat meer draait, kan ik naar de boekenwerpen van Drachten en de omgeving gaan. Dan maar eerst lekker stabiel en wat grutter uitbouwen.